Welkom bij de unboxingfilm van nafshop.be. Wij gaan u tonen wat u krijgt bij aankoop van een Nuvi 1490 TV bij nafshop.be. Deze nieuwste telg van de Nuvi is een zeer uitgebreid pakket met mogelijkheid om digitale televisie te ontvangen via DBTV. In het pakket vindt u de volgende items. Antennes, 22 volt adapter. Kabels, houders, adapters. En uiteraard de 1094 de TV. Dit navigatietoestel voorziet u niet enkel navigatie, maar geeft u ook de mogelijkheid via de ingebouwde antenne die u hier vindt, TV te ontvangen. Wij gaan u zelfs eventjes tonen hoe dit in zijn werk gaat. De klassieke GPS-functies zoals de Lane Assist vindt u erin terug, dankzij het 12,7 centimeter diagonaal scherm heeft u een wijd bereik, zowel op de GPS als het ontvangen van de TV. Verdere mogelijkheden heeft u de TMC-functie, die bij inbegrepen is voor verkeersinfo. U heeft Bluetooth-mogelijkheden om te verbinden met de GSM en te gebruiken als kaartkit in de wagen. U hebt de mogelijkheid om een koptelefoontje aan te sluiten en aansluitingen voor de antennes. Een uitbreiding voor extra geheugen om mogelijk extra kaarten te laden. En het toestel kan, mits de juiste gebruik, extra routes laden aangemaakt door u op PC of Mac. Wat zit er verder in de doos? Vindt u een autohouder met zuignap die u op deze manier kan monteren. U kan deze op de voorruit kleven als volgt, door het klemmetje aan te trekken. Of, mits gebruik van de dashboard mount, dit te kleven op het dashboard, kan u de GPS op deze manier op het dashboard plaatsen. Verder bijgeleverd de 220 volt adapter met mini USB poort. Geeft u de mogelijkheid om het toestel of de interne batterij van het toestel op te laden en dit te gebruiken gedurende een 3 à 4 uurtjes. Ook tijdens het rijden met de voedingskabel van de wagen wordt het toestel opgeladen. Hij voorziet niet enkel de spanning in het toestel, maar hij laadt ook de batterij in het toestel op. Eveneens voorzien van een mini-USB-kabel die u ook gebruikt achteraan in het toestel. Extra TMC-antenne. Klikt u in het zwarte blokje, 2,5 mm jack, geeft u de mogelijkheid om verkeersinfo te verkrijgen op het toestel, waarmee het toestel ook rekening houdt bij de navigatie. De mini-USB-kabel te gebruiken voor PC. Hiermee wordt het toestel niet enkel gebruikt voor dataoverdracht, maar kan hij ook opgeladen worden. De Engelse sticker, de Europese sticker, te gebruiken in de bijgeleverde adapter. Wat ziet u verder nog in dit uitgebreide pakket? Een antenne om beter ontvangst te verkrijgen bij het gebruik van televisie op de GPS. Een tweede antenne met dezelfde functie die u enkel de mogelijkheid biedt om een groter bereik te hebben. U gebruikt deze als volgt.
met lange draad en aan te sluiten achteraan in de connectoren van de GPS. Zo. Mogelijkheid tot een tweede antenne. Dit verbetert enkel het ontvangst voor gebruik met de televisie. Heeft u niet noodzakelijk nodig voor bijvoorbeeld gebruik als u de GPS met televisie gaat gebruiken in de wagen. Deze versterkingsantenne gaat u enkel gebruiken in slechtere omstandigheden. Want het toestel heeft deze ingebouwde antenne, die enkel ook gebruikt wordt voor de televisie en ingeschakeld kan worden als volgt. We gaan u dit eventjes tonen. We laten de GPS opstarten. Hier ziet u trouwens de speaker voor de Bluetooth-functie. Wanneer u de toestel gaat gebruiken met gsm, wordt dit gebruikt als speakertje van het toestel. U ziet hier de drie icoontjes voor de instellingen. De tv, het volume en we gaan nu overgaan op de tv-functie. Even de kans geven om te starten. Je ziet hier de mogelijkheid om het volume apart te regelen van de televisie. En het kanaal te kiezen. Kijk, dit is een uitzending momenteel op de Nuvi 1490. U heeft de mogelijkheid om de kanalen te veranderen. En het geeft een zeer goede kwaliteit van het geluid. Zo, dit was de televisiefunctie, extra enkel verkrijgbaar in de Nuvi 1490. In het pakket zit nog een uitgebreide handleiding, of een beperkte handleiding, excuseer, en kan u de uitgebreide handleiding vinden op nafshop.be. Voor extra accessoires kan u ook terecht bij nafshop.be en voor meer info kan u ook uiteraard bij ons terecht.